Hoi, ik ben Laura, ik ben 19 jaar, ik studeer psychologie in Enschede en vandaag ben ik een dagje weg in Leeuwarden. Hi, ik ben Ron Boscha, ik kom ook uit Enschede en ik studeer media, informatie en communicatie op Saxion. Dit is de tweede keer in mijn hele leven dat ik in Friesland ben. De Praat maar Fries taaltest. Nou, dan heb ik voor jullie een heel gek woord uitgezocht. Smieghimmel. Ja, een ondeugend kind of zo, zoiets. Ik denk dat wat heel Nederland misschien gaat denken schimmel, maar... Het is een mier. Ah, een mier. Dit is ook wel leuk. Ja. Is het niet dan gewoon al een woord, een beuker? Nee, Zelfstandig naamwoord? het is zelfstandig naamwoord. Een bakker. Een bakker. Nee, een bakker is het niet. Een peuter of zo. Heel dichtbij. Kleuter. Een kleuter, heel goed. Volgende keer als ik hier ben, dan ga ik ook Fries praten, maar nu gaat dat nog niet zo.